Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met het bericht dat Jason Vulink zich terugtrekt als minister. Dat werd gisteren bekend. Vandaag staat het in de Extra. Jason Vulink heeft zijn kandidatuur voor een ministerpost in kabinet Pisas 2 ingetrokken. Met als belangrijkste reden het welzijn van zijn gezin. Dat blijkt uit de brief die hij gisteren aan de pers stuurde. Zoals bekend was Vulink voorgedragen door de partij KEM als minister van Sociale Ontwikkeling, Arbeid en Welzijn. Hij is al werkzaam als kabinetchef voor dat ministerie, maar hij was dus ook in het screeningsproces om minister te worden. Maar hij heeft dat nu stopgezet. Volgens hem heeft de screening voor zijn kandidatuur veel te lang geduurd. Hij heeft de indruk dat dit vooral te wijten is aan de partij die hem heeft voorgedragen, de KEM. De leider van de partij zit momenteel vast op verdenking van drugshandel. Ook kreeg hij de afgelopen periode de indruk dat zijn gezin het slachtoffer zou worden van zijn ministerschap en daarom heeft hij het ingetrokken. Ministerraad akkoord met verhoging minimumloon. Dat is gisteren bekendgemaakt door minister van Financiën Javier Silvania. Hij heeft gezegd dat de regering heeft ingestemd met de verhoging van het minimumloon per 1 januari 2024. Volgens de minister van Financiën is de verhoging van het minimumloon een belangrijke stap in de strijd voor sociale rechtvaardigheid en economische stabiliteit. Het besluit om te indexeren wordt nu met spoed doorgestuurd naar de afdelingen juridische en wetgevende zaken en de Sociaal-Economische Raad voor Advies. De goedkeuring van het voorstel betekent een verhoging van het minimumloon van 11,28 naar 11,72, wat neerkomt op een stijging van 3,9%. Luchtvaartmaatschappij weigert Marvin T. Dat staat vandaag in de Extra. Marvin T. was begin dit jaar slachtoffer in een ontvoeringszaak. Later in dat jaar werd hij opgepakt als een van de leden van een criminele bende die zich schuldig maakt aan drugshandel en ook het vervalsen van documenten en het witwassen van geld. Hij zit nu in Nederland vast onder zware omstandigheden. Zo zit hij 23 uur per dag op zijn cel en wordt hij nauwelijks gelucht, zegt zijn advocaat. Er is deze week een zitting voor Marvin T. waarbij hij wordt gevraagd om terug te komen. Maar de luchtvaartmaatschappij weigert dat vanwege veiligheidsredenen. De advocaat van T. heeft in het verleden vaker kroongetuigen gehad en dat leverde gevaarlijke situaties op. T. is geen getuige, maar verdachte in de zaak, maar momenteel zit hij nog steeds in Nederland. Het verzoek voor vervroegde vrijlating door de advocaat is door de rechter afgewezen trouwens. En dan het aantal moorden blijft dalen op Curaçao. Dat is positief nieuws en dat werd naar voren gebracht door de hoofdinspecteur Raymond Ellis. Hij zei dat in de overheidspodcast Kibok en Men. Volgens Ellis bereikte de situatie in 2017 een hoogtepunt met 27 moorden in 1 jaar. Daarop daalde het aantal. In 2018 waren er 21, in 2020 daalde dat naar 13, in 2021 naar 10 en in zowel 2022 als 2023 werden er 8 gevallen geregistreerd en nu zijn we nog op 7 moorden op Curaçao. Dat zijn natuurlijk 7 levens te veel, maar het is wel minder dan in de voorgaande jaren. Dat wil de politie vooral benadrukken en die geeft ook aan dat het vooral te maken heeft met de werkgelegenheid. Als meer mensen een baan hebben, daalt de criminaliteit. Verder is de politie goed bezig met het oplossen van de moorden. En zegt de andere hoofdinspecteur, Jules Hilario, in dezelfde podcast, dat de rivaliteit tussen gangs is afgenomen en dat leidt tot minder bende-gerelateerde moorden. 244 vacatures open bij de overheid. Dat heeft Gwendal Mercelina te horen gekregen naar aanleiding van vragen die hij hierover had gesteld. Er zijn 244 banen vrij bij de overheid of komen binnenkort vrij van mensen die met pensioen gaan. Het gaat op allerlei niveaus binnen de overheid. En laatst heeft de regering ook nog meegedaan aan de jobfair om te zorgen dat meer mensen bij de overheid in dienst kunnen treden. Stroomleiding valt op auto. Heel vervelend nieuws. Gisteren moest de politie van Montagne uitrukken naar de Ronde Klipweg. Ze hadden een melding ontvangen dat een elektriciteitskabel op een rode Kia Rio was gevallen terwijl er een persoon in zat. Bij aankomst constateerden de agenten de situatie en schakelden de hulp in van personeel van Aqualectra om het probleem op te lossen.
De weg werd afgesloten, maar uiteindelijk bleek dat de kabel op het moment dat die viel, op het moment dat de kabel viel, een zekering was gesprongen, waardoor de stroom automatisch werd uitgeschakeld. De persoon die in het voertuig zat kwam met de schrik vrij en was toch zichtbaar geschokt door de hele situatie. Het ministerie bezig met het oplossen van een olieprobleem. Begin deze week hadden we de situatie dat mensen bij Kaya Max Enriquez, Anshima Kaku, geklaagd werd over heel veel gebruikte olie van auto's die in een van de rooien was gedumpt. De Extra heeft verder onderzoek gedaan en nu blijkt dat het ministerie van Gezondheid, Milieu en Natuur bezig is met de aanpak van het probleem. Ze hebben ook openbare werken benaderd om de olie weg te zuigen en te onderzoeken waar het vandaan komt, maar dat is nog steeds niet gebeurd. Het ministerie laat dan Extra weten dat ze blijven werken aan deze kwestie om op de een of andere manier tot een oplossing te komen en ook om de oorsprong van de olie te achterhalen. We gaan even over naar een break, zijn zo bij u terug. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Welkom op Curaçao, een van de mooiste eilanden in de Caribiën, een ware parel. En het is een eiland waar je van heel veel zaken kunt genieten. Van de natuur, van de zee, van het eten, van de mensen en zoveel meer. Curaçao is een eiland waar heel veel gebeurt op het gebied van politiek, cultuur, sport en zoveel meer. En Extra Journaal brengt het belangrijkste nieuws van Curaçao. Maar we hebben ook aandacht voor al het nieuws op Bonaire en Aruba en op de bovenwinden, Saba, Sint Maarten en Sint Eustatius. En we belichten al het nieuws van alle kanten. Het nieuws is duidelijk, actueel en vers van de pers. Extra Journaal, elke werkdag op Salto. Op Curaçao zijn we de hele dag bezig met het maken van Extra Journaal. Volg ons op je favoriete Amsterdamse zender, Tauro. We beginnen op Aruba, want daar zijn morgen verkiezingen en er is gisteren bekendgemaakt dat daarvoor de Lei Secu geldt. Dat betekent een alcoholverbod op Aruba. Vanaf donderdagmiddag 6 uur tot zaterdagochtend 6 uur. Ze kunnen bars, restaurants en winkels geen alcohol verkopen. Hotels mogen het wel serveren aan hun eigen gasten, zolang dat geen inwoners van Aruba zijn. De maatregel is ingesteld om de openbare orde en rust tijdens de verkiezingsdag te waarborgen. Daarnaast is het vrijdag ook het gebruik van geluidsinstallaties binnen 50 meter van stembureaus verboden. Vanaf 6 december, morgen dus, kan de bevolking in Aruba naar de stembus om een nieuw parlement te kiezen. In totaal doen 11 partijen mee aan de verkiezingen. En dan gaan we naar Bonaire, want de bevolking heeft complimenten gekregen. Het Openbaar Lichaam Bonaire spreekt haar waardering uit voor de manier waarop de gemeenschap en ondernemers hebben bijgedragen aan een veilig, toegankelijk en ordelijk Bonaire door zich aan de regels te houden. Dankzij uw inzet bleven onze openbare ruimte vrij van obstakels, wat belangrijk is voor voetgangers, verkeer en hulpdiensten. Positief nieuws dus voor de bevolking van Bonaire. En de directie Toezicht en Handhaving zegt toezicht te blijven houden om ervoor te zorgen dat de regels worden nageleefd. Bij evenementen zoals Black Friday, waarbij drukte en commerciële activiteiten toenemen, is de Openbaar Lichaam Bonaire blij te zien dat ondernemers en winkeleigenaren steeds beter rekening houden met de regelgeving. Nou, dat is positief nieuws voor Bonaire. Dan gaan we naar Curaçao. We zijn weer terug. Vuurwerk werd getest gisteren. Dat is voor veel mensen toch een soort droombaan. Vuurwerktester in je eigen, tijdens je werk gewoon vuurwerk testen. Dat gebeurde gisteren dus om te kijken of de knallen niet te hard waren, of het veilig vuurwerk was. En dat blijkt allemaal het geval te zijn. En opvallend was dat ook een van de geteste vuurwerken het portret van minister Javier Silvania daarop heeft. Portret van Silvania en er staat Javier on fire. En deze vuurwerkbom heeft 49 shots.
Dan gaan we naar internationaal nieuws, want in Brazilië heeft president Luiz Inácio Lula da Silva nieuwe decreten ondertekend waarmee 3 nieuwe inheemse reservaten worden gelegaliseerd. Daarmee komt het aantal door zijn regering erkende inheemse gebieden sinds de start in 2023 op 13. En volgens Lula da Silva zal de regering blijven werken zodat we alle grond kunnen legaliseren en overdragen die we hebben. Ons bestuur heeft nog 2 jaar te gaan en we zullen blijven werken om zoveel mogelijk gronden te legaliseren en over te dragen aan inheemse volken. Hij hoopt dat het zijn grootste nalatenschap als president zal worden als man te zijn die het grootste aantal inheemse gronden in dit land heeft geautoriseerd. En u ziet op de beelden dat vertegenwoordigers van verschillende inheemse bevolkingen aanwezig waren bij de ondertekening. Tijdens het presidentschap van zijn voorganger, Jair Bolsonaro, werden geen nieuwe gebieden afgebakend. Want volgens Bolsonaro kwam er geen centimeter terrein meer aan de inheemse bevolking. Lula da Silva staat daar compleet anders in. We zijn klaar met het nieuws en we zijn er morgen weer. Ik hoop u ook. Het allerbeste. Tot ziens. Dag.